Nog eens? Dag allemaal. Ik wens jullie van harte een gezond en gelukkig nieuwjaar. En ik hoop dat 2022 een prachtig jaar mag worden. Een jaar waarin we met groen verder werken aan een duurzamere en hoopvolle wereld. Want voor iedereen, ook voor jou, is er groen. Ook voor een waardige oude dag of voor wie het vandaag financieel moeilijk heeft. We trekken de pensioenen op en de laagste uitkeringen, verlagen de energie- en internetfactuur en blijven vechten voor een eerlijker beleid. Groen is er ook voor wie zorgt. Voor alle papa's en meemama's. Waar we met Vivaldi het geboorteverlof verder uitbreiden, tot 20 dagen dit jaar. We zijn er ook voor alle mensen die ons land recht houden. Stuk voor stuk verdienen jullie ons respect. Maar ook gewoon een hoger loon. ...2021 was een woelig jaar. De pandemie heeft ons niet alleen fysiek geraakt, ook mentaal kregen heel veel mensen het moeilijk. Met Vivaldi maken we een bezoek aan de psycholoog betaalbaarder en werken we verder aan de aanpak van burn-outs. We zullen met Groen ook in Vlaanderen op die nagel van welzijn blijven kloppen, vanuit de oppositie. De wachtlijsten in de zorg. Het is een rijke regio als Vlaanderen. Onwaardig. Dingen in beweging krijgen? Daarvoor doen wij aan politiek en dat mag je ook gerust letterlijk nemen. Want ook in 2022 blijven we werken aan goedkoper, comfortabelere en stiptere treinreizen voor iedereen. Van fietsen naar de trein tot fietsen op de trein. Aan meer open ruimte, meer groen en betere lucht. Want overal waar we mee besturen, van Brussel tot Gent, van Turnhout tot Oostende, geven we de openbare ruimte terug. Terug aan jou. Jij die graag eitjes van eigen kippen eet, die scharrelen op een zuivere bodem zonder PFOS, PFAS of ander vergif. Jij die gelooft in de kracht van hernieuwbare energie, van zon en wind. Jij die wil opbouwen in plaats van afbreken. Die wil samenbrengen in plaats van polariseren. Die knopen wil doorhakken en oplossingen zoeken. Jij bent de reden waarom wij aan politiek doen. Bedankt. En ik wens je alle geluk in dit nieuwe jaar.